Dit programma wordt mij mogelijk maken door Dalma Staal en Haima Service en Auto's. Welkom bij het IFK Scootje Journaal. Er is het geen wien en dus liggen de scootjes stil op de Hegemermar. De IFK's krast al heel betiert alle wedstrijden. Dat betekent wel dat het scootje van Makkum extra nagenietje kan van de winst van Juster. Laura is nog heel tijd bij de Elke 2 en Jelte Hoen, een nieuwe skipper, libbet, azemt en doet alles voor het scootje zien. We binnen Joet op Heeg, geen zielerij, maar wel fantastisch waar. Geen wien dus, en dus ik geen zielerij op de Hegemermar. Dat werd van de morgen al heel gauw duidelijk. De voorspelling weer zwak tot matig. Dan kerst nog varen, zeg maar. Maar de juiste volgende scootjes, ze dobberen op het wetter. En de strepen die staan in de zeilen. Er zit gewoon echt geen power in. Nou, daar kerst ik niks van. De kerst niet sturen, de kerst geen manoeuvres maatje. Nee, het zit er gewoon net in. Het is heel triest. Maar we hebben altijd een reservedij. En deze dij die valt al. De inheel waar Veenstra door had is waanje. Dan werd er zield op Ichtenbregen. We gaan oer naar het scootje van Makkum, de Eeltje baas. Want die zitten in de winningflow. Ze won juster voor het eerst in 10 jaar een wedstrijd. En dat docht een heel soort bij skipper Klaas Couperus. Ja, machtig mooi. Want van uw ploeg er binnen maar 4 die 10 jaar alleen ik bij wint toen we eerste waren. En de meesten zullen toch ook weer aardig wat jaren mee, maar nooit dat eerste plak hellen. We waren wat keer in de eerste lijn en dan toch uitzakje naar de 12e of 3e plak. En ja, het staat dan opreis. Dat is machtig mooi voor het hele team. Dat staat ook een keer volhaast, hè? Dat een keer slaagt. Nestor en het geheime wapen van de Makkumers is Gerhard Pietersma, oud-skipper van de SKS op Jennewoud. Ik ben een gedeelte van het hele team en ja, ik doe gewoon stil niet meer best. Maar ja, al die jongens, dat is gewoon geweldig, wat die zielen. En ja, het is wel een beetje in mijn beleving hoe het eigenlijk moet. En daar hoor ik van. Toen zij begon, 2013 of 2012, hij dat scootje gekocht. Nou, en toen ben ze opnieuw begonnen, helemaal op nul. En zij leren elke keer bij. Nou, en dan is het leuk om je eigen kennis te delen met zulke jongens. En ja, dat vind ik gewoon hartstikke leuk. Hey, en waarom Makkum? Ja, waarom Makkum? Omdat ouder ik bij hun zielde. Mijn zoon. En zo ben ik bij hun terug te komen. En ik heb ooit zijn van, ik op met de SKS. Dan wil ik wel bij hem zielen. Nou, en van het vader kwamen we bij elkaar. En het praatje wie, nou, ben je stap met de SKS? Ja, nou, ik heb het wel buis komen. Nou, we kennen het schild even nog met de bemanning. En ze hebben mij geaccepteerd. Dus nou, het is een geweldige ploeg. En ik kom dat er al lange tijd mee bezig ben bij hun. Nou, het is al een proces van 10 jaar. Nou, en ja, dan is het leuk dat er wat aan de wang is. En ze is nog in een windenflow, wel uit de floor stil. Hoe is dat voor je? Ja, verrekte jammer. We zijn er natuurlijk van hem hoor. Maar nou ja, terecht dat we net zielen. Want ja, kerst hier op een Marvel Channel is gewoon helemaal geen win. En een hele liete zuchtje wat er komt, dan draait er alle kanten op. Dus ja, terechte beslissing van de wedstrijdleiding. Dus is een verschil net. En hoe zit zo'n dag er dan van je uit? Wat doe je hem? Ja, de boel wat oprommen hier. Ja, de indeling wat heel oors. We hebben erin betocht dat we met z'n allen straks gaan barbecuen. Dus ja, ze moesten daar maar wat terug komen nou. En er binnen dit hier een heel soort nieuwe skippers in de IFK's. En wij volgen haren op het werk. Joet is het Jelte Hoen. Hij azemt het scootjesziel, hij libbet op het wetter en hij docht er alles voor. Wij zeggen bij hem, want hij werkt het in zijn vrije tijd op zijn wemboord. Mijn naam is Jelte Hoen, ik ben 24 jaar. Ik werk als maritiem officier en ik ziel dit hier als skipper op de opstekker. En wij zielen in de Lietse A. Wat is dit voor skip? Dit is een Friese tjalk die kocht in Dordrecht. Die ben ik nu aan het verbouwen tot wenskip. Dit is die een wenplak. Dit is mijn wenning, ja.
Nou, welkom in Usroefke. Dit is Maya, mijn vriendin. Wij wonen hier, of ik woon hier en zij komt hier snel en dan bij logeren. Ik heb het skip nou een paar hier en ik ben hier nog even aan het verbouwen. En nou voorin nog verbouwen. En dan hoop ik dat het een heel mooi paradijsje wordt. Er is nog wel wat te doen. Ja, ik ben nog wel even bezig. Het is een meerjarenplan. Ik werk je 4 weken op, 4 weken nou. Dus ik heb op zich redelijk de tijd om rustig gewoon te doen. Ja, want je klust hier op het moment als je 4 weken oud bent. Maar wat is die baan als je 4 weken op bent? Ik werk als maritiem officier op een multicat in Denemarken. Dit is een beetje het werk wat wij doen. Hier moeten wij een aantal ankers lezen om de geul waar het eigenlijk de tunnel doorheen komt te lezen. Wie bestaat op deze foto? Ik zit hier op een knibbels. De strop om de ketting te zetten. Je bent een soort van manusje van alles. Ja, uiteindelijk wel. Ik moet in principe alles kennen aan boord. Wat voor kwaliteiten uit die werk op de multicat komen van pas op het schip? Ja. Nou, ik maak wel ondersturen aan dek. Dus ik denk dat dat een ding is wat handig is. En omdat wij nou natuurlijk maar een ploeg zitten die vrij nij is. Er zijn een soort mensen die staan eigenlijk dit hier voor het eerst op een scootje. En onboord moet ik goed de veiligheid in de gaten houden. Dat mensen net op plakken staan waar ze net mee staan of net kunnen staan. En dat is ik wil iets die ik merk dat ik die volle broek op de opstekker nou. Waar eindig je hem deze week? Ja, dat vind ik lastig te zeggen. Maar het is waar dat we met ons team, maar de meesten niet naar binnen, dat ze de lol in horen, dat ze takken hier weer rondkomen. En dat wij nou ergens op de helft komen te staan, dan ben ik heel tevreden. Nou, ik wil toch even een plak wieten. Dan maakt ze de plak niet van. En die eer mijn collega Laura Oosterlo. Ze mocht eindelijk mooi zielen hier op Heeg. En ze zeggen er al de hele weekend naar uit. Maar ja, dan gaat het net terug, hè. Het is een natuursport, geen wien. En dus moest Laura wat oors verzinnen. Benijd wat ze doet. Heeg. En hopelijk kennen we je het zielen. Het is mooi betiert. En we gaan ervoor. Ik ben benieuwd of het kan. Het zal net zo heel goed waaien. Maar de man binnen het skip aan het klimmen uitzien. En dan gaan we zo. Nou, het is een beetje vreemder daar. We kregen zwemvesten aan en zo gaan. En toen waren de zeeklasse op hol zetten. Dus ik denk dat die man nou koffie zit te drinken. Ik dacht ik heel even hier zitten. Dan kan ik heel even uitlezen. De zeeklasse is dit nou op uitsteld. En dan mei waren ze bijvoorbeeld het wetter op, want die uren van die C-klasse is dan voorbij. En ik heb misschien op de B-klasse nog terug ken. Dus ja, het is wachtje. We kregen even op het wetter om bordskippen te doen. Dus wij doen heel wij, maar te zijn. C-klasse is uitgelast, toch het wetter op, want we moeten zielen. Dus ik zou mijn zwemvest pakken en ik ga. Alles eruit. Haal je hem nog echt heel erg? Wij zitten minder hoor. Ik wel, ja. Ik wel, zeker wel. Echt zin om even te strijden. Ja. Kijk wat het schip nu doet. Nou, ben je niet eens weer rond. Ik denk dat we orenboeren op de vetterlijn hebben. Maar het wordt hem net. Dus we lusten het scootje weer aan en dan geven we zien wat deze man betinken wie het verder te kan. Geen idee. Eigenlijk is het een soort rustdijven. Maar vooral chillen, zwemmen, een beetje boordje varen. Is al 1, 2, 3, 4, 5 en alle keer op skis. Ja, dat is 12 keer of zo. Zo is een beetje stoer dan en dan gaat het met hier weer mis. Ja, daarom. Toch dus.
Ik meintje zelf ik even een paar coole shots van de wetterskis. Ik was nog weet hoe dat er aan het ging. Zo. Ik ben ondertussen weer aan de kade in Heeg. En helaas geen wedstrijd heel goed. Maar zoals koers is dat dus wat er gebeurt als er een restdag is. Vooral volle stunten en ahoeren en een protte plezier met elkaar hebben. En we hopen op betere wien voor morgen. En ons afvieren het IFK-journaal vanuit Heeg. Geen zielerij dus, geen wien. De vloot verhuist naar Sleert en we hopen dat er morgen wel weer zield worden kan. Ondan. Dit programma waard mij mogelijk maken door Dalma Staal en Heima Service en Auto's.